Hey. Leuk als je naar de Frieske vlogger. En ja, nou is het zo, je had er misschien wat verjet. Tussen Ljout en Greens ben op het stuit dwaande met het spoor. Tenminste, ProRail is er mee dwaande. En het leuke is, ProRail had me vregen om daar verslag van te doen. Liek als vorige week bijvoorbeeld in Hudde Griep. De winst dwaande met een tunnel. Was misschien wat voor mij kregen. Ik wie er binnen. Ja. Dan kom je ook voor van de tunnel? Ja, dat ben ik alleen. Ik ben ja? Je bent ook alleen met jongen? Ja, ik alleen met jongen. Daar langs, daar kun je mooi bij het perron stingen en daar kun je het beste zien. Het is wel mooi, ik vind het spectaculair hè, wat er al gebeurt. Ja, hè? Ja, dikke kraanje, ik zei zo, wat twee dikke kraanje. Dit is hem. Ik dacht weer om een voetbalstadion, maar. Oh, als je de meesten die gaan op de tribune zitten, die gaan gewoon bij het hek stingen vanzelf. Ja. Ze eerst zetten ze de rail in elkaar, denk ik, en dan plaatsen ze tillen ze op waarschijnlijk en dan scoren ze die bakken om, dat denk ik, en dan tegen de ochtend en dan heb je een soort van overgang. Ja, we moeten even omrijden, als we naar het werk gaan, dan moeten we even omrijden, dan moeten we even hoe de rondonde, 8 minuten om, maar voor de rest valt het bot mij. We gaan een brief krijgen van dat het 24 uur aan de gang binnen. Maar jongens, valt bot mij, hè. Oké, we sliepen er net minder op. Nee, we sliepen er net minder op. Dit een burgje en dan kunnen we best sliepen. Geweldig. Hoi. Zo, hoi, ik ben Eduard. Hoi. Hoi, Joost. Hoi. Hoi, Eduard. Hoi, Laurens, hoi. Oh, jij bent de Groningen vlogger, hè? Dat klopt inderdaad. Jij was de cameraman. Nee, ik ben de cameraman, ja. Ja, oké. Nou, collega's, hè. Het gaat door. Echt? Nou ja, zoiets, ja. Let's go, het gaat door. Dat weet ik. Het zal even. Iedereen kent het. Ja, nou, dat zo, hè? Hoi. Ik ben in de wereld meest in één keer. Als het goed is, om 12 uur, dan ben je met inschouwen van de bak. De grieze bak, die is daar dus juist. Goeiedag even. Ja. Hoe weet je het nou? Goed met jou? Ja, versteert het wel een beetje, Jan? Ja, een beetje wel hoor. Dat komt wel goed. Ik ben de Frieske vlogger, joh. Ja, ik ben Laurens. Ja, nou, mooi. Goeiedag. Oké. Nou, misschien kunnen we deze meisje wel vregen. Maar wat is hier aan de hand? Wat gebeurt hier op het moment? Nou, ze zijn hard aan het werk. Dat is juist wel. Ja. Alleen nog, het gaat net zo snel. Oh. Maar het heeft al wat, dat is de techniek, hè? Ze zijn al heel skoft met wanden. Dat heb ik niet helemaal begrepen. Oh, u verstaat geen Nederlands. Nee, je komt niet uit Friesland. Nee, ik kom niet uit Friesland, nee. Oké. Ja, mooi, natuurlijk wel. Oh jongen, dit is leuk jongen. Ik kan er... Sa. Nou jongen, best gedaan jongen. Wat leuk is de druk best hij. Ja, maar ik vind het leuk. Dit is een Frieske vlogger, hè? Helemaal. Wat ga je nou zoen dan? Hoe nodig? Dat die hele bak die schuift langzaam naar voren. Dus ja, maar je moet goed een markeringspunt hebben, anders zie je het niet gebeuren. Ja, een soort van die stangen stonden daar en dan kon je aan zien en op een gegeven moment verdwenen die stangen vanzelf weer. En daardoor konden we zien dat hij aan het verschuiven was. Maar deed hij straks een heel klein stukje en nu is hij, nou ik denk zo'n stukje verder gegaan. Dat duurt wel even. Ik kan al je kraantjes zelfs, maar is die meer trein je net meer? Geen trein mee? Nee, alle drills leiden wij. Alles wie echt uit elkaar lasken. Maar ik ga goed nice voor die. Nou? Er komt dadelijk een extra trein bij. Hey. Elke uur komt een extra trein bij voor die. Oh, dat wist ik net. Die ik nog net in de gaten. Ja, ik heb niet correct iets over de ESGL. Wat is dat nou, kijk, het ESGL? Nou ja, dat is de afkorting voor de extra sneltrein tussen Groningen en Leeuwarden. Die we alle infrastructuur aan het klaarmaken zijn, zodat die straks kan rijden. Een extra sneltrein tussen Groningen en Leeuwarden per uur per richting. Er rijdt er nu eentje en dat worden er straks 2. Zo, nou, we zitten nog even in het stationnetje. Daar komen de meesten hier wat bijeen hier. Om wat kleren om te doen en zo. Hier op achtergrond dat ik in de kleren om ook wel. Maar goeie. Ik wil ook graag even met de neus bovenop. Ja, snap ik. Ja, ik begreep ik dat de provincie die had er wel een grote rol in spelen om dit van te krijgen. Wij zijn uiteindelijk de oorstichter van dit alles. De oorstichter? De oorstichter. Ja, nou, en natuurlijk doen we het net alleen, maar ik maar over partijen en maar de provincie Greens en alles. Maar we zijn wel niet van de oorstichters van dit alles. Dus uiteindelijk is het uw schuld dat wij, uw schuld, dat stoot je best. Ja. Een rare samenloop van omstandigheden dat ik in één keer ben. Ja. Ja, nou, hoe ervaren je deze werkzaamheden? Ja, het is wel mooi, omdat ik een keer mij een meidje, hè. Het gebeurt net zo vaak, dus dat is wel mooi dat ik een keer te zien. En wat betekent het dan voor jou persoonlijk, dat je eens onderdoor gaan komt? Makkelijker, hè? Je hoeft net meer voor de trein te stappen.
Nou ja, dan kom je zo en dan ga je hier snel erover en je bent al richting Leeuwarden, richting Tietjerk. Ja. En nu moet je dan straks er helemaal omheen. Ja, oké. Dus wat u betreft had het niet gehoeven? Absoluut niet. Het scheelt wel een stukje. Maar wat betekent het nou voor jou, deze werkzaamheden hier? Hè? Nou, dat het aanst dat we in een uur te dwarp lieden een stuk makkelijker wordt. Dat we net vaak voor de trein hoeven te wachten. Dat we veilig op de Nederlandweg komen kunnen en vervolgens op de Rijksstraat naar Leeuwarden. Dat is een grote voordeel, denk ik. Ja, hoeveel scheelt dat dan? In tijd? Ja? Ja, dat weet ik net. Als ik wacht maar voor de trein, 2-3 minuten. Ja, ben nog reëel. Nou ja, maar die bak is toch goed aan, die tunnel. Als je er even goed inzetten. Was er nou meer van zien, dan mag je even op het kanaal van ProRail zien. Ik zet er wel even hier een link hieronder, want er was dus nog een filmploeg bij. Die had mij filmen en echt de Grenze vlogger. Ja, later deze week komt er echt nog een weekendvlog. Ik ga een weekendvlog maken. Ik kan het zo vaak dingen, maar er komt dus een weekendvlog, hoor. Dus houd het kanaal in de gaten. Like deze video. Abonneer die even. En dan zie ik die letter deze week, of je show me letter, of je show me in elk geval letter deze week, maar een hele exclusieve weekendvlog. Weekendvlog. Dit weekend. Zo mag je weekend ja, inderdaad. Ja. Dan moet je moest naar de maaltijd al, hè? Maar goed. Ja, het weekend kan net 40 voortwerken, joh. Want toen kerst nog net bij. Geweldig.